Joseph. Hello, Ophiuchus. Okay, Ophiuchus, this is the month of May. And this month of May, you have, het is de eerste 2 weken is aarde. Eerste 2, derde en de 4e week is lucht, oké? Alright, Ophiuchus, waar hebben wij mee te maken? Spread your wings. Oké, het heeft mee te maken met de 2 van staven. Some sort of an offer komt op voor jullie. Ja. This is positive. Open up, accept. Daar zijn nieuwe offer. Dat is op de tafel voor jullie. En dat is best wel goed. En ik zie die energie van de 9. 9 van zo. Er was heel veel rust. Het is tijd om rust. Oké. Sommige van jullie, some sort of a house. Sommige van jullie kunnen best wel een nieuwe start, een nieuwe huis. Op zoek naar een nieuwe work, nieuwe huis. Sommige van jullie zitten zoveel zorgen te maken over some soort van nieuwe aanvragen. En het is tijd, laat maar, omdat het gaat best wel lukken. Dus de 2 van staven is over some sort of a offer met de house of werk. Het gaat best wel lukken. Paas, jullie zijn de 2 en daar zeg ik Ophiuchus. Jullie zijn genezen mensen. Je hebt 2 keer de energy of pass en road, oké? Sommige van jullie, als je bent op zoek naar een nieuwe career, gaat in de alternative of genezen, omdat dat gaat je best wel lukken, oké? Nou, we gaan even zien wat hier gebeurt. Overcome a successful situatie, Ophiuchus. This is best wel goed. Some sort of a new offer komt voor jullie, Ophiuchus. Long-term stability voor jullie, Ophiuchus vrouw. Some sort of a corporation institution, a new contract wordt gevraagd. Data en informatie wordt bekijken en heel veel van jullie Ophiuchus gaat een nieuw start krijgen. Ik zie dat mensen zijn geïnteresseerd. Dus als jullie Ophiuchus hadden some sort of a offer, een application ingestuurd. Ik zie, ja, het gaat je best wel lukken. Sommige van jullie Ophiuchus willen een nieuwe auto gaan kopen. Ja, het gaat je lukken. Sommige van jullie vrouw is op zoek naar een nieuwe baan of een nieuwe woongelegenheid. Yes. Data en informatie is nou wordt bekijken. En ik zie dat nieuws gaat best wel binnenkomen. Dus geen zorgen. Some sort of a situatie worden resolutie komt voor some sort of a problematic situatie. Oké, we gaan even kijken. Een nieuwe start komt voor jullie Ophiuchus vrouw. Jullie Ophiuchus, als ik zeg, een nieuwe auto wordt en een nieuwe werkgelegenheid. Een eind komt naar some sort of onderzoek, omdat mensen nou recognize. Sommige van jullie Ophiuchus some sort of onderzoek, waar je onderzoekt, some sort of data en informatie. En het komt een goede oplossing, some sort of situatie dat jullie Ophiuchus zat aan te werken. Nieuws, data en informatie is nou boven water gekomen. Mensen recognize leugens en deceptiveness met heel veel geld. Mensen recognize dat mensen creëren illusie. Oké. Heel veel geld. Mensen recognize dat heel veel geld was vermist. Oké. Dan we zien geen liefde is geofferd naar een ram en een stier. Mensen recognize waar een heleboel geld is gepleiter. Goed nieuws komt in voor jullie Ophiuchus. Jullie Ophiuchus wordt succesvol. Een family situatie wordt opgelost en dit is best wel goed. Mensen recognize dat een stier family zit te liggen en bedrieger.
Mensen nou komen achter en recognize wat de waterman weeskal of tweeling heeft gedaan. Mensen recognize dat de tweelingvrouw had de waarheid niet gesproken. Mensen, visman zit jullie te helpen om some sort of a problematic situatie op te lossen. Oké. Alrighty, dus a huge victory and success. And a huge victory and success for jullie OPHIUCHUS. So, mensen nou recognize dat iemand in some sort of a authoritarian and some sort of a problema. Mensen recognize dat ram en een stier maak of steenbok vrouw. Wat deze vrouw heeft gedaan. Mensen nou recognize. A group van mensen have created some sort of a illusion. And a tower moment come up for this group van mensen, okay? Mensen recognize that there was some sort of an eerlijk spelletje, what mensen have created. Mensen recognize that a crave man, there was some sort of a oneerlijk spelletje that was created, okay? Mensen nou recognize wat een ramman heeft gedaan tegen een stiermaak of steenbok vrouw. Mensen recognize dat deze ramman creëert heel veel chaos. Een stiermaak of een steenbok geheim is nou uitgekomen. Okay? Dus hier zien wij dat een stierman heeft heel veel geheim. En zijn geheim is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat als steerman was niet goed bezig. En jullie OPHIUCHUS overkomen als steerman en some sort of een oneerlijk spelletje dat deze man heeft gedaan. Dus in de eerste week, de 8 van staven is hier, geen liefde is verschijnd. Omdat mensen recognize dat een visman heeft creëerd some sort of a viszakenman. Mensen recognize dat de viszakenman heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus het is een situatie waar een groep van een zakenman of een groep van mannen heeft creëerd some sort of a problematic situatie, illusion. And creëer heel veel problematic situatie en een eind komt omdat some sort of a data en informatie hebben opgeleverd een oneerlijk situatie dat was creëerd. Logens en deceptiveness bij een stier en een tweeling. Een stier en een tweeling was niet goed bezig. Mensen recognize dat een stier en een tweeling family have iets gedaan dat was niet door de bocht. It is so it's some sort of a communicatie, documentatie is nou uitgekomen en mensen recognize wat een tweelingvrouw heeft gedaan. Problematic situatie voor een visman. En de problemen voor deze, zoals deze visman is nou achtergekomen wat een tweelingvrouw heeft gedaan. En de oneerlijkheid van een tweelingvrouw. Dan hebben wij de raad van fortune. Dus het is een gelukkige maand voor jullie boodschappen mensen. Er is heel veel geluk voor jullie boodschappen mensen. OPHIUCHUS en boodschappen. Vanwege dat some sort of a nieuwe start. Dat ik zie dat een tweelingfamilie willen krijgen. Gaat ze niet krijgen omdat die recognize dat deze tweelingfamilie hebben gecollaboreerd en deed iets in het verleden dat was niet boven water. Nou, een tweelingvrouw van een onderlaner heeft iets gedaan en mensen nou recognize wat deze tweelingvrouw heeft gedaan. Dus hele data en informatie is nou boven water gekomen en doordat mensen hebben een inzicht en recognize omdat daar is
leugens en deceptiveness wat jullie gaat achterkomen van een tweelingvrouw van een ander land en wat deze vrouw en zijn familie heeft gedaan om terug in Nederland terug te komen, oké? Dus een tweeling, mensen will recognize dat een tweelingvrouw was niet goed bezig. En hoe een tweelingvrouw heeft in Nederland terechtgekomen is niet onder de juiste mogelijkheid, oké? Dan een visman. Deze visman recognize wat een tweelingvrouw heeft gedaan. En goed nieuws komt op voor jullie OPHIUCHUS. Want er is een situatie waar jullie OPHIUCHUS is degene dat komt achter dat een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw is terug in Nederland gekomen onder some sort of a falseheid, oké? En mensen gaan nou recognize dat deze vrouw heeft heel veel chaos gecreëerd en heel veel geld opgelegd. Mensen gaan nou recognize dat een visman had geholpen een tweelingvrouw and some sort of informatie. Een tweelingvrouw had some sort of informatie opgegeven over een visman. There's some sort of a relatie dat een visman had met een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw gaat so it says deze tweelingvrouw was in some sort of a relatie. So it says a visman en een tweelingvrouw. It's waar een visman en een tweelingvrouw. En it is so it says mensen gaan de puzzel nou aan elkaar zetten. How een tweelingvrouw, dat een visman helpt een tweelingvrouw terug te komen, waar helpt deze tweelingvrouw iets te doen, oké? Want is iets over een tweelingvrouw van in het buitenland en hoe een tweelingvrouw is in Nederland terechtgekomen en mensen gaan nou recognize de connection van hoe een tweelingvrouw is in Nederland terechtgekomen en is onder some sort of fraud reisdocumentatie. And die gaat nou recognize dat een ramman en een leerman en zijn vrouw is daarbij betrokken. Okay, dus so it says mensen in authority recognize dat een tweelingvrouw is iemand data en informatie is in Nederland terechtgekomen waar een leerman is degene dat geeft deze tweelingvrouw en zijn partner data en informatie van een steenbokvrouw. Ja, dit is een steenbok. Dus mensen nou recognize van mensen in authority nou gaat nou achterkomen dat deze tweelingvrouw reist aan de data en informatie van een steenbokvrouw om terug te komen in Nederland. Omdat mensen krijgen een inzicht van wie deze vrouw is en hoe deze vrouw is in Nederland met haar leerman is terechtgekomen, is door te reizen aan een steenbokvrouw data en informatie. Dus het wordt, en dit is een situatie, want jullie OPHIUCHUS is nou link. Jullie OPHIUCHUS zijn zo boos, omdat jullie OPHIUCHUS recognize dat deze stiermaak of steenbokperson was tekengewerkt. En dat iemand anders deze stiermaak of steenbokperson was tekengewerkt door een leeuw en een ram. En Ali en Aram hebben die vrouw data en informatie gegeven aan een leerman vrouw om in Nederland terecht te komen en creëer zoveel chaos en hebben die steenbokvrouw zoveel geld opgelegd. En jullie boodschappenman zijn zo pissed off hoe dit kunnen gebeuren en dat daar is wel corruptie. Omdat er is geen manier wanneer een steenbokvrouw heeft geen zus en broer. En deze steenbokvrouw is jaren in Nederland gewoond. En hoe deze
vrouw is terechtgekomen en mensen gaan nou recognize dat een ramman en zijn vrouw, deze ramman is 65 jaar en ouder en zijn vrouw is degene dat heeft opgevraagd die Steenbok informatie en geeft ze aan mensen in Nederland terecht te komen vanwege dat deze ramman en zijn vrouw was in zwaar financiële waarstand. En die Steenbok-vrouw zegt, nee, ik kan jullie niet helpen. Ik ben niet klaar voor geen... ik ben niet klaar om zelf een ondernemer te starten. En sorry, ik kan je niet helpen. En de ding is dat, is niet dat de vrouw is zoiets says. Jullie zijn over 55 jaar oud en jullie hebben niet gerecognized de fouten wat jullie keer op een keer gemaakt. En deze Steenbok-vrouw besloot voor zichzelf, deze mensen wil mij op in de verkeerde vriendschap en verkeerde weg gaan lopen. Dus ik neem afscheiden. Maar deze Leoman en deze Ramman is zoiets als, ja, dan gebruikt u informatie. Dus mensen gaan nou zeker zien de verschil en de verschrikkelijke dingen wat is gebeurd. En ze gaat nou recognize dat een Ram family is degene dat bracht en een vis gaat nou achterkomen. Een visman in het buitenland recognize het touwe moment voor een visman. Een buitenlandse visman, omdat mensen recognize dat deze visman heeft iets mee te maken met some soort van data en informatie. Het touwe moment voor een visman vanuit het buitenland en de verwerking, oké? Verdriet voor een groep zakenman, omdat ze is nou opgepakt. Een groep zakenman en een visman recognize dat de ram had niet de waarheid gesproken. Een tweeling is nou opgepakt voor some soort of diefstal, een buitenlandse tweeling. Mensen nou recognize dat een Steenbok informatie was verbruikt door deze persoon. Some sort of a contractual overeenkomst. Deze zakenman heeft creëerd a ramman en een kreef en some sort of a geheim contractual overeenkomst. A new start komt voor een Steenbok vrouw vanwege mensen nou recognize de oneerlijkheid van wat die heeft gedaan tegen een Steenbok vrouw. Mensen nou recognize hoe zeer oneerlijk een ramman en een kreef was. Oké, mensen recognize hoeveel geld een ramman en een kreef heeft opgelegd. En mensen nou gaat Steenbok helpen om zijn fortune terug te krijgen vanwege wat mens heeft tegen deze vrouw heeft gedaan. Dus ik zie geen liefde is vertoond. Jullie boodschappenman gaat nou recognize dat de kreef was de waarheid niet gesproken. Dat there was some sort of a geheim contractual overeenkomst that was creëerd. En jullie OPHIUCHUS man zit te bekijken een visman. En deze visman is so it says, there is iets, omdat een visman, mensen gaan recognize dat een visman in het buitenland heeft iets mee te maken met een tweelingvrouw. Dat heeft, is connect. En deze tweelingvrouw, oh my god. Dus jullie OPHIUCHUS gaat recognize dat jouw partner, een tweelingvrouw, gebruiken je ex-vrouw informatie en geef het aan een visman. Oké, dus weet je kan nou recognize, jullie boodschappenman gaat nou recognize dat een tweelingvrouw creëert heel veel problemen voor je ex-vrouw. Dus is so it says, jullie OPHIUCHUS nou recognize dat je nu tegenwoordig partner heeft creëert heel veel problemen, either voor je zus of je
ex-vrouw of je moeder. En mensen gaan nou recognizen waar deze situatie is bestaat uit. Is zoiets als mensen gaan nou recognizen de oneerlijk spelletje van een tweelingvrouw. Dat is je toenamelijke partner. Wat deze tweelingvrouw heeft gedaan tegen je ex-vrouw. En mensen gaan nou recognize dat je ex-vrouw, het is een zeer deceptive play, omdat jullie Ophiuchus gaat nou recognize dat je ex-vrouw je toenamelijke vrouw, of je ex-vrouw tegengewerkt. Ja, dat je vriendin nou, heb je ex-vrouw tegengewerkt. Zo. Oké, ik wil weten over deze visman. Het touwmoment komt voor een visman. Ja, jullie gaat overkomen een visman. Oké. Ja, jullie gaat overkomen een visman. Omdat mensen gaan nou recognize dat deze visman creëert some sort of probleem, maar je komt daar best wel uit, oké? Ik wil zeggen namaste. Het is best wel een goed maand. Namaste.